Ja, met hoeveel personen zijn jullie hier bezig? Mannetje, nou, nu met een man of 10, maar we verwachten nog meer. 20, 15 man vanmiddag, dus daar komen we los. Lopen we wat los. Maar... Is dat een vaste groep waar je het mee doet? Ja, er is altijd een vaste groep, dat zijn we nu. En er zijn nog wat oudere jongens, maar die zijn allemaal water halen, drinken halen, alles aan het doen. Dus we zijn al druk in de voorbereiding, zeg maar. Ja, inderdaad, want vorig jaar viel Oudejaarsdag op zondag, mocht je niet eerder dan 11 uur. Ja. En wat heb je toen gezegd? Van, we beginnen dus vandaag maar weer na 11 uur? Ja, we denken we trekken die lijn mooi door, lekker rustig aan doen en dat is goed toch? Kun je mooi vanavond weer wat langer door. Ja, is dat zo? Ga je vanavond heel lang door? Ja, dat denk ik wel, ja. Nou, niet met schieten, maar op stap natuurlijk, hè? Dat moet ook nog. Maar ik bedoel met het schieten, hoe lang duurt dat? Oh, uurtje of 7, 8. Moeten we maar even zien hoe lang we volhouden. Ja. En ga je dan met dezelfde groep het oude jaar uitzitten, of hoe doe je dat? Ja, we gaan met dezelfde groep een beetje het jaar uitzitten. We zijn allemaal vrienden van elkaar, dus ja, één dorp en één grote vriendengroep en dat is hartstikke mooi. Hoeveel melkbussen staan hier opgesteld? Ik heb geen idee. Nee, dat weet ik niet, moet je hem tellen. Ik denk 15, 16. Er zijn een paar die doen het niet. Ja, ik zou het zo niet weten. Oké, nou veel plezier vandaag. Ja, dankjewel, hè. Jullie ook. Verrassend dichtbij.